Dit, beste kijkers, die u hier ziet, is Corrie Verkerk. En Corrie Verkerk hebben we een tijdje geleden hier voor de camera gehad. Toen zat ze in Vorden in Overijssel. Nee, Gelderland is dat. En nu heeft ze een boek geschreven naar aanleiding van haar komst. En ook naar aanleiding van het gebeuren daar. Waar gaat het boek over, Corrie? Het boek gaat over het mantelzorgen van mij voor mijn moeder. Grotendeels in coronatijd. Drie maanden lang echt in een soort poppenhuisje bij elkaar hebben gezeten. En ja, al de avonturen, zal ik maar zeggen, die daar beleefde. De mooie, de slechte, de bijzondere en de komische dingen. Ja, heb ik opgeschreven in columns. Daar heb ik de vorige keer al iets over verteld. Hè? Columns die op de site van het blad Zin verschenen. En toen was de vraag eigenlijk van heel veel mensen, komt er een boekje van? En toen dacht ik, ja, het is wel iets om... Om vast te leggen, een hele bijzondere tijd. Dus ik heb heel veel dingen erbij. Ja? Ik hoorde jou. Ik hoor mezelf een beetje als een echootje, maar dat komt wel goed. Dus ik heb al die columns heb ik gebundeld samen met een aantal nieuwe verhalen en dingen die ik niet kwijt kon in de gewone columns. Nu ben je weg. Hoor je me nog? Ik hoor je nog steeds. Ja. De vraag is, wat heb je er aan toe kunnen voegen? Het gaat geloof ik over je moeder glijdt steeds verder weg in haar gedachten. Ze raakt steeds meer gedachten kwijt. Dat is de bottom line. Ja, mijn moeder demonteerde steeds verder. En ging lichamelijk ook wel achteruit. Kon niet meer lopen. En belandde uiteindelijk ook in een soort vaste rolstoel in de kamer. En ze wist nog wel wie ik was vaak hoor. Ze zei ook wel eens een keer zuster of mevrouw tegen me. En dan riep ik, hé mam, kom eens even, je weet toch wel dat ik je dochter ben? Ik zei, ja, natuurlijk weet ik dat. Maar goed, het ging steeds minder toen wij elkaar de vorige keer spraken. Dat was in het begin van de eerste lockdown. Ja, toen begon het allemaal pas. En eigenlijk heb ik dus tot 21 september in het huis gewoond van mijn moeder, die helaas zelf op de 3 augustus is overleden. En in de columns die nu dus gebundeld zijn, staan nog een aantal andere verhalen over hoe het daarna is gegaan, na de dood van mijn moeder, hoe het is gegaan met de terugkeer naar Amsterdam. Is een nieuw voorwoord van Ernst Daniel Smit in, die alles van heel dichtbij heeft meegemaakt en ook heel erg heeft meegeholpen met alles. En nog twee andere columns, nieuwe columns van mij en wat nieuwe toegevoegde verhalen in de al bestaande. Dus het is eigenlijk deels het boekje met columns die mensen al wel gelezen hebben, aangevuld met een heleboel andere verhalen over de zorg van mijn moeder en ons leven samen. Ja, is het een stukje rouwverwerking, om het zo maar mooi te zeggen? Ja, dat vroeg laatst ook iemand aan mij. Misschien wel. Misschien, het is natuurlijk ook een soort therapie. Hè? Als je naar de psycholoog of de psychiater gaat, zeggen ze ook altijd, schrijf het allemaal op. Nou ja, dat heb ik gedaan. Maar het was ook eigenlijk een manier van iets om handen hebben. Je zat er maar tijdens die coronatijd en je kon eigenlijk niks. Er was weinig werk ook. En ik denk, weet je wat, dit is eigenlijk zo bijzonder. Laat ik dat maar gewoon eens op gaan schrijven. En dat was misschien ook wel een stukje verwerking. Maar het was ook om iets om handen te hebben, zal ik maar zeggen. Ja, je hebt er veel reacties op gekregen. Want is natuurlijk toch, heden ten dagen met meer dan 5 miljoen ouderen in Nederland, is het een fenomeen wat heel veel mensen meemaken of mee zullen maken. Dus je hebt waarschijnlijk ook wel veel tekens van herkenning gekregen, denk ik, hè? Ja, een heleboel mensen reageren ook van, god, dat herkennen we, dat zie ik ook bij mijn moeder. Daarnaast was voor mij heel belangrijk dat zij ook in die coronatijd gewoon thuis kon blijven. Ik heb diverse keren aanbiedingen gehad om haar te laten opnemen in een verzorgingshuis. En dat heb ik altijd geweigerd, ook al voor de coronatijd, want zij wilde dat niet, ik wilde dat niet. En uiteindelijk is dat een zegen gebleven. Beschrijf ik ook, want als zij wel naar een verzorgingshuis was gegaan, dan had ze me na die eerste 3 maanden lockdown, had ze waarschijnlijk helemaal niet meer geweten wie ik was. Of was ze misschien dan wel overleden aan de eenzaamheid in zo'n huis. Ja, en had jij je waarschijnlijk heel erg schuldig gevoeld ook? Had ik me ongelooflijk schuldig gevoeld, want ik heb altijd tegen haar gezegd, jij blijft gewoon bij mij. Soms zei ze wel eens een keer, als ze nog een heel helder moment had van kind,
dat jou dit nou allemaal moet overkomen, stop me maar in een inrichting. Doe me maar in een inrichting. En dan zei ik, maar wil je dat dan, mam, in de inrichting? Nee, ik blijf liever hier. Maar moet je wel bij me blijven? Ik zei, ja, natuurlijk blijf ik bij je. En dat heb ik ook gedaan tot de laatste snik. Ja. Want uiteindelijk is ze thuis in mijn armen overleden. En daarna heb je het hele huis nog ontruimd. Hoe was het jou als vrouw die jarenlang in Amsterdam heeft gewerkt en gewoond, als journalist die overal en nergens kwam, in Amsterdam en ook buiten Amsterdam, om nu maandenlang opgesloten zitten in Vorden, want daar was het in Gelderland, toch een vrij kleine vlek op de landkaart. Klein dorpje, ontzettend stil. Terwijl ik daar was, werd er één keer bij een bedrijf voor ons aan de overkant van de straat een heel groot kanon geplaatst. En dat heb ik geloof ik ook nog geschreven van, waarom hebben ze dat gedaan? Zeker om te laten zien dat je hier een kanon kunt afschieten. Want zo stil, zo stil. Je was al blij als er een vrachtwagen voorbij kwam rijden. Dacht je, hoera, leven in de brouwerij. En je kon natuurlijk ook niet weg. Je kon dat niet alleen laten. Uiteindelijk had ik wel een oppas die dan zo nu en dan even bij de kwam. En dan kon ik snel een boodschapje gaan doen. En naar de Aldi gaan was al een avontuur. Dat was al een uitje. Ja, het moet wel echt heel heftig geweest zijn, Corrie. Het was heftig. En soms dacht ik wel eens een keer, potverdorie. Ik schrijf ook ergens, als ik in Vorden was, dan miste ik Amsterdam en de reuring van de stad. Terwijl het daar natuurlijk ook heel stil was. Door die corona. En als ik Amsterdam was, dan verlangde ik weer naar Vorden. Om bij mijn moeder te zijn en Vorden te kunnen zorgen. Dus het was echt een soort balanceren in coronatijd was het. Ja, een beetje onbeleefde vraag. Maar heb je ook wel eens gedacht van, moeder, ga nou maar. Het is mooi geweest. Nee, heb ik nooit gedacht. Ik heb zelf dacht ik van, mam, ik hoop dat je 100 mag worden. En dat zal dan waarschijnlijk niet tot je 100ste meer thuis zijn als het echt niet meer kan. Maar we waren gewoon hele goede maatjes en vriendinnen van elkaar. En het idee dat ik haar zou moeten missen, dat idee kwam natuurlijk steeds dichterbij. En je mist haar natuurlijk ook steeds meer. Heel naar mijn strot. Vloog me naar mijn strot. Ja, maar je mist haar natuurlijk steeds meer. Delen van haar vielen weg en die mist je sowieso al natuurlijk. Ja. Ja, eigenlijk, terwijl je met z'n tweeën in zo'n heel klein huisje zit. Het was een heel klein poppenhuisje eigenlijk. Ja, dan zit je met je moeder en die ziet er nog hetzelfde uit. Maar je kan niet meer, tenminste vaak niet, meestal niet, een gewoon gesprek met te voeren. Dus langzaam begin je moeder op die manier al een beetje te vriezen. Ze is er nog, maar in haar hoofd is ze er niet meer altijd. En hoe is het nou met jou, Corrie, na dit hele gebeuren en naar zo'n boek uitgebracht? Ben je er in een gat aan het vallen? Nee, niet echt. Want ik heb gelukkig op één keer best een beetje werk bijgekregen. Maar de terugkeer naar Amsterdam, ja, dat was best heel erg moeilijk. Dan is er in één keer niks meer te zorgen. Hè? Ik hoef mijn moeders bibs niet meer af te wassen. Ik hoef geen pilletje meer te geven. Ik hoef er niet een beetje te entertainen. Die hele zorg valt weg. En dan kom je terug in Amsterdam. En denk je, dan ga ik al mijn vrienden weer zien. En binnen no time, hup, zit je weer in de tweede lockdown. Maar nu in mijn eentje. Zonder mijn moeder. Ja. Nou, Corrie, daar wil ik je nog veel sterkte mee wensen. En mezelf ook met die tweede lockdown. Ik geloof dat het Mag ik nog één dingetje zeggen? Ik bedoel, we zitten niet. Dat boekje wat ik gemaakt heb, dat heet Dagmam. Eigenlijk, dat betekent eigenlijk alles. Het heet ontmoeten en het afscheid nemen. En we geven dat in des eigen beheer uit. Dus het komt mondjesmaat in de boekwinkel, maar heel groots op internet en via mijn eigen site. Mag ik bij jou mijn eigen site even noemen waar mensen. Dat boekje even. Dat is www.corrieverkerk.nl. Nou, makkelijker kan het niet. En hierbij wil ik zeggen, beste kijkers, het is maar dat u dit allemaal weet. En Corrie, bedankt en veel succes verder.